De reden lopen wie juist bij Sportstad Heerenveen uitlijn voor alle nomineerden in de verschillende categorieën. Een sportgala met allure dus. En de meeste nomineerden die winnen de rek. Het zijn de reetrieders, want die binnen uitvliegen over heel de vrouwen. De oren zitten vanzelfs in spanning. Word ik de sportman of vrouw van het jaar? Nou, het mag duidelijk wezen, de verkiezing van sportman van het jaar is net echt verrassend. Maar ook al is het geen verrassing, dat is bloed het bijzonder, vindt de winnaar van Olympisch goud op het rek. Het Friese Sportgala is dan toch weer oors aan de oren evenementen waar ik bewezen. Bijvoorbeeld het Nationale Sportgala hebben we natuurlijk ook al gehad. Maar ja, dit is toch wel meer in eigen publiek en eigen teams is maar wat je zit. De waardering van de meesten hier en van de provincie Friesland en van de gemeente, van alle sportorganisaties. En dat is toch West-West bijkomst. Dus dat vind ik altijd wel uniek. En ook de oren binnen tierenwiers met haar prijzen. 4 jaar per Arne Galema kreeg de prijs van Friese Sporter van het jaar. Hij was Nederlands kampioen. Galema wint de verkiezing van scootserskipper Douwe Visser en keerster Leonie van der Graaf Seinstra. Hartstikke mooi hoor. Het is prijs kerst zelf net zo vol aan dwan. Meestal moet op de stem, het moet die gunt worden. Maar het is leuk als de meest. En Marit Bouwmeester, met haar Olympisch zilver in de zielklasse Laser Radiaal, wint de verkiezing van hutfietster en zilveren Paralympiër Aleida Noorbruis en Irene Wust. Dat is wel spannend, vindt Bouwmeester. Ja, bij dit soort dingen weet je het eigenlijk nooit. Dus Dion had je zelf in de hand. En het is gewoon erg vereerd dat je terug het publiek eigenlijk verkozen wordt als sportvrouw van het jaar. Dat sportploeg werd de shorttrackploeg met Shinky Knecht en Daan Breusma verkeersen. Maar die konden de prijs net in ontvangst nemen.